shirts. Ja, dit is te veel, ik kan niet tellen. Die tas is vol met t-shirt. En deze tas... De 33-jarige Babakar Bobane is binnen in Senegal en wennet intussen al 12 jaar in Nederland. Een soort meisje nemen hem echt wel Baba. Hij had zijn hoes vol met verskate voetbaltenues. Deze shirt ga ik binnenkort versturen naar Senegal en ga ik kinderen daar blij maken. Heb ik allemaal van clubs shirtjes gekregen, net als bijvoorbeeld Voorhoed in mijn naam, hebben me heel veel gegeven. En die zijn van SWM. Bijna heel veel clubs, PEC Zwolle, bijna heel veel clubs, amateurclubs, profclubs geven mij heel veel. Het idee efter het inzamelen van voetbalshirts is voor Baba persoonlijk. Als band voetballen er zelfs in een Lieds dorpje in Senegal, zonder shirt en squam. Ik ben arm geboren. Ik had niet veel. En als ik nu kijk, hier, wat is allemaal hier. En als ik daar kijk, wil ik een beetje, zeg maar, iets terug doen in mijn land voor de kinderen waar ik kom vandaan, zeg maar. Ik wil graag wat betekenen. Intussen had er al 3 keer shirts naar Afrika gebracht. En dit hier hoopt er voor de 4e keer met duizenden shirts weer die kant op te kennen. In mijn dorp, die heet Kaolack. Kaolack ligt in Senegal, maar is een beetje ver weg van de hoofdstad Dakar. En daar heb ik de shirtjes, daar ben ik geboren en getogen. Daar heb ik de shirtjes verdeeld aan voetbalverenigingen. En heb ik toernooien georganiseerd, kinderen blij gemaakt. Allemaal door die shirtjes dat ik verzamel hier in Nederland, door voetbalclubs hier, maak ik hen daar in Senegal blij. Het bloot net bij voetbalshirts alleenig. Baba had gruttere dromen. Mijn grote droom is een complex bouwen daar, voetbalcomplex. En dan ga ik kinderen, zeg maar, hun droom waarmaken. Voetballen, plezier hebben.